dit jaar met ons maar op de mit. Vier houdt het feest, wie lamekker en hoer en wit. Viert dan is 11 maal 11 jaar met gouden mol. Beunens der woorden aard van het recht, ik zit dus blauw. Springen en danst verzoekt geen eenmaal op de bal. Als beste vuurproef van ons jubelkal maar van. En dan spreekt het vanzelf. Viert het 11 maal 11 met heel veel geld. Ook het woord geld bij. Hoor we schon maar op de kleuren. Een blik weer voel. Waar de woord nog zal gebeuren. Wie ze op en voort. Ligt de schiet nog lang regeren. Door jaar op jaar. Vastelavond met floreren. Allah, de marotten. Appelsinen, nonnenvotten. Aperutjes, varkens, blazen. Maskers, enge, strenge rozen. Allah, de marotten. Appelsinen, nonnenvotten. Wie lang lang dus laat maar gaan. Want als de godsding is gedaan. Aperutjes, varkens, blazen. Maskers, enge, strenge rozen. Allah, de marotten. Appelsinen, nonnenvotten. Wie lang lang dus laat maar gaan. Want als de godsding is gedaan. Er zit er viert weer carnaval, maar op de bal verschillen al. Du schonste tijd van het jaar, voor dich staan weer klaar. Het masker overal, het wordt weer knal met de carnaval. Er zit er viert weer carnaval, maar op de bal verschillen al. Du schonste tijd van het jaar, voor dich staan weer klaar. Het masker overal, het wordt weer knal met de carnaval. Goed, de beste stadsprins van de Marotten. 11 keer 11 jaar, wat betekent dat voor dich? Ja, dat is heel erg lastig uit te leggen. Wie me vroeg om prins te worden, dat is een fantastische vraag natuurlijk die is gesteld. En zangedaars is dan denken van wacht, het 11 keer 11 komt eraan. En ja, dat is niet in een woord uit te drukken, dat moet ze echt metmaken. Het is gewoon grenzeloos grandioos. Hij is verwacht dat ze prins zou zweren. Ik ga het niet verwachten, ik ga je nog niet mogen hopen, maar het is toch gebeurd en ik ben er ook heel blij met. Wat betekent voor dich dit groot jubileumfeest? Ja, het is 4 dagen feest. Als er zoiets wat op deze dag gebeurt, dat is, ja, zoals gezegd, onbeschrijfelijk. Jong en oud, likken te springen op de muziek, het is echt fantastisch. Het is prachtig. Wie lang gaat het nog door? Vandaag hebben we onze laatste dag wat het feest betreft. Ik ben ook wel een beetje muig, moet ik zeggen. Na 4 dagen intensief feest. Ik heb de nacht maar 4 uur geslapen. Dus het is even genoeg geweest. En dan gaan we vrijdag weer met een receptie. Zaterdag ook weer een receptie. En dan gaan we langzaam wat wasselaven aan.